ZVL. Omroep ZVL. In alle Zeeuws-Vlaamse bibliotheken zijn ze afgelopen woensdag begonnen met de Nationale Voorleesdagen. Gedurende 1,5 week worden er verschillende activiteiten georganiseerd. Danielle en Elma vertellen wat het precies is en het belang van dit initiatief. Dat is een extra week waarbij we aandacht besteden aan voorlezen. Om nog eens ouders erop te wijzen hoe belangrijk het is om voor te lezen. Van heel jong af aan eigenlijk. Voorlezen is belangrijk voor vooral de woordenschat. Dus als je voorleest kom je in aanraking met veel woorden. Anders dan de spreektaal. Dit jaar staat het boek Rinus van Ingrid en Dieter Schubert centraal. Het gaat over de Rinus, dit is Rinus. En zijn opa, en opa die moet oppassen op Rinus. En opa valt in slaap en Rinus die rent weg. En opa die schrikt wakker en die gaat Rinus redden natuurlijk. En opa is dan de held. Naast voorlezen staat er nog een paar andere dingen te gebeuren. We hebben een voorleesfeest en daarbij doen we voorlezen. Maar ook een liedje, een dansje, wat knutselen, iets lekkers eten en drinken. We proberen er echt een beetje een feestje van te maken. De Nationale Voorleesdagen duren nog tot en met 1 februari. ZVL. Omroep ZVL.